ATV Venray organiseerde afgelopen weekend voor de derde keer de nazomermeerkamp. Op diverse onderdelen ging een groot aantal atleten de strijd met elkaar aan. Nou, we mogen er trots op zijn. Ten eerste op het aantal. We hadden al 181 aanmeldingen. Er zijn er 169 verschenen. Vorig jaar hadden we 132 deelnemers. Dus we zijn flink gegroeid. Ik mag verrassenderwijs zeggen dat onze jongste deelnemer vandaag 11 was. Onze oudste deelnemer daarentegen 78. Dus we hebben hier vandaag bij de mannen en bij de vrouwen 6 leeftijdsklassen. We worden steeds internationaler, want vorig jaar hadden we alleen de Oekraïne. Dit jaar geen Oekraïne, omdat de persoon in kwestie zich te laat aanmelden. Maar we hebben een hele grote delegatie uit Duitsland en we hebben diverse mensen uit België in allerlei leeftijdsklassen tegemoet mogen zien. Je kunt dit niet alleen, je moet met meerdere mensen, heel veel vrijwilligers heb je nodig. Hoeveel mensen lopen hier rond als scheidsrechter en of andere vrijwilliger? Kijk, scheidsrechters zijn er altijd eigenlijk maar 3 nodig voor de 3 grote hoofdonderdelen. Dat zijn werpen, springen en hardlopen. Juryleden daarentegen zijn er heel veel nodig. Zeg maar 4 of 5 per onderdeel. En dan lopen bij een meerkamp zoals deze, lopen 5, 6 onderdelen tegelijk. Dus je zou eigenlijk elk moment van de dag de beschikking moeten hebben over de pak een beet 25, 30, 35 vrijwilligers. Ja, het liefst nog met een jurydiploma. Maar ja, het is zeer lastig in deze tijd om vrijwilligers te krijgen. Nou, geslaagd is het als alle atleten heel en gezond naar huis gaan en met een grote glimlach. En dat ze echt met ons dankbaar zijn dat we dit georganiseerd hebben. Maar meer nog inderdaad dat ze blij zijn met het feit dat ze weer eens een meerkamp hebben kunnen doen. Want zoveel meerkampen zijn er niet. En meerkampen voor echt jonge junioren, die zijn er bijna helemaal geen. Ik loop regelmatig rondjes. Maar de reacties van alle atleten zijn heel positief. De sfeer, nou zijn meerkampers sowieso de meest sportieve mensen die er zijn. Niet in hun presteren, maar ook in de omgang met elkaar. Want ik heb het altijd over collega's. Tijdens de wedstrijd ben je elkaars concurrent. Maar na een onderdeel ben je gewoon weer collega. En die gemoedelijkheid die straalt zich uit. En die maakt dat iedereen zich gewoon uitspreekt tot volgend jaar. Dus we zijn dit jaar met 30-40% gegroeid. En als we het voor elkaar krijgen om meer mensen toe te kunnen laten, dan groeien we volgend jaar weer. Maar voordat die 4e editie gehouden kan worden, staat er eerst een andere mijlpaal bij de sportvereniging voor de deur. 17 januari 2026 bestaat deze vereniging 50 jaar en wordt dat de start van een jubileumjaar met heel veel festiviteiten.